Dames en heren, in 1595 is schutterij Sint-Joris Wessem opgericht. Maar liefst 5 keer werd het OLS gewonnen. De uniformen zijn afgeleid van de Gardegarnidiers Koninklijke Militaire Kapel. Het muziekkorps is opgericht in 1949 als drumband. In 2004 werd de overstap gemaakt naar klaroenkorps en telde momenteel 32 leden en 10 leerlingen in opleiding. Het muziekkorps bestaat net als het exercitiepeloton 75 jaar. In 2014 heeft de schutterij de Exprit-prijs gewonnen voor jeugdbeleid en het resultaat van de solisten en het muziekkorps. In 2016 heeft het muziekkorps tijdens het concours in Brunsum de eerste prijs in de 3e divisie met promotie naar de 2e divisie behaald en tevens Limburgs kampioen. De instructeur is Mart Pollard, de tambourmeter is Ruud Scheren. Veel succes met jullie optreden.
links en rechts.